Petra, hoe ben je ooit begonnen met paardensport? Ja, ik was 8 jaar oud toen ik echt begon, maar vroeger toen ik klein was natuurlijk bij pap op het paard en bij mijn broer. Dus wat dat betreft wilde ik maar al te graag. En ja, doordat mijn vader altijd reed, heb ik het eigenlijk ja, daarvan geërfd, denk ik dan maar. Ze zat op de buis, op een paard, op de buis zo, met een zadel. Daar zat ze iedere morgen op. En s'avonds op de stal bij ons. En toen had ik al gezien dat ze paard kon rijden. Dus, ja. Had ze meteen talent? Ja, jawel, ik denk het wel, ja. En een goed oog had ze op de sprong altijd. Dat vond ik tenminste. Toen ik 8 was, kreeg ik mijn eerste pony. Super spannend natuurlijk. En ja, zoveel heel veel ponies heten die Beauty. En ja, wat dat betreft, ik moest nog alles leren, maar de pony ook. Dus het was wel dubbel zo moeilijk. Ik kreeg daarbij heel veel hulp van mam, want pap die was zelf op wedstrijd. Dus mam die heeft mij eigenlijk overal mee begeleid. Ja, ik heb er nooit zelf op gezeten. Dus ik was altijd een beetje de hand aan de kant. En ik vond het ook geweldig. Wat voor dingen doe je allemaal? Nou, ik doe meestal de verzorging van de paarden. En als ze op wedstrijd zijn geweest, spullen weer allemaal poetsen, wassen. En als, ja, dus iedere dag komt dat terug, paarden verzorgen en alles. Dat wil ik dus zeker benadrukken, want ik rij ze, maar ze moeten natuurlijk ook verzorgd worden. Je ziet ze eigenlijk allemaal staan. Ik bedoel, ze moeten overdag naar buiten, ze moeten 2 keer per dag voer hebben, een keer longeren, dat soort zaken. Dat doen pap en mam allemaal. En natuurlijk het belangrijkste nog, mesten moet gewoon ook gebeuren. En daar heb ik wat dat betreft een hele luxe. Als ik dat zou moeten doen, zou ik helemaal niet erg vinden, alleen dan kun je er niet zoveel rijden. Je hebt een fulltime baan. Dit is eigenlijk nog de tweede fulltime baan daarnaast. Ja. Heb je nog wel tijd voor andere dingen? Heb ik ook. Sommige mensen denken van ja, ik heb alleen maar paarden. Dat is helemaal niet zo. Vooral in de zomer als ik 's morgens rijd, dan heb ik 's avonds ook nog tijd voor leuke dingen. Dan ga ik wel eens fietsen op de racefiets met mijn schoonfamilie. Die fietsen ook allemaal, dat is heel gezellig. Maar ook met vrienden lekker uit eten of een filmpje pakken of lekker op stap. Ja, zeker. Ja. En een van die vrienden, daar hoort ook Monique bij? Ja, Monique is eigenlijk ook een familie van mij. En ja, Monique is wel echt iemand waar ik ja, een hele goede band mee heb. Die alles van mij weet. En die me ook al heel lang kent. Ik ken Petra als nichtje van mijn man. En ik reed eigenlijk altijd op paard. En toen was ik een keer op een verjaardag van oma van Dijk. En toen zegt de vader van Petra, zegt van, goh, als jij nog wat wil rijden, dan kom maar bij ons, we hebben paarden genoeg staan. En Petra was nog zo'n klein hommeltje, want we schelen precies 10 jaar. Dus vandaar ken ik ze eigenlijk. Ja, Petra op de pony en ik op de paarden. Hoe heb jij Petra leren kennen? Ik heb Petra leren kennen in Venray tijdens het uitgaan in de koets. Dus niet via de paarden? Eigenlijk heel standaard. Nee, helemaal niet via de paarden. Nee. En hoe zou jij Petra omschrijven? Ik kan Petra het beste omschrijven als heel open en eerlijk en lief. En dat is hier op stal ook. Ze is, wat dat betreft denk ik ook gewoon altijd hetzelfde. Ja, en je ging al snel wedstrijden springen. Ja, je moet dan altijd een winstpunt halen met dressuur voordat je mag. Dus ja, eerst de basis moet goed zijn en toen gingen we springen. Ja. En hoe ging dat? Nou, dat was meteen het eerste winterseizoen, was eigenlijk raak. Toen werd ik eigenlijk al meteen Nederlands kampioen. Dus wat dat betreft, ja, ik was dan natuurlijk heel erg goed. En vroeger werd ze ook al gezien als groot talent. Maar uiteindelijk heeft ze toch gekozen voor een fulltime baan en om dit ernaast te doen. Wat vonden jullie daarvan als ouders? Ja, dat vond ik wel goed. Dan heeft ze altijd iets achter de hand. Als er in de carrière iets gebeurt of iets, kijk, dan heeft ze altijd wat achter de hand. Hè. Want alleen paarden is toch een beetje moeilijk, alleen paarden. Ja? Denk ik tenminste. Is het lastig? Ja, dan moet je op zo'n hoog niveau voor het rijden. En met de kosten en alles komt er veel bij kijken op het moment. Want het is ook een dure sport? Dure sport. Ja, dan moet ik mij soms paarden verkocht worden. Anders kun je die sport niet beoefenen. Ja. Want is dat te merken, de crisis, ook in de paardensport? Ja, op het moment wel. Ze willen alleen de allerbeste en de gewone zijn eigenlijk niet te verkopen. Petra werd al heel snel gezien als een talent. Ja.
Zag jij dat ook? Ja, absoluut. Maar dat heeft ook met name te maken met de instelling zoals Petra de sport inging. Eigenlijk als klein meisje al. Zo bloedfanatiek, heel perfectionistisch. Ja, als kleintje al. Dus ja, dat kon niet uitblijven. En de vader heeft natuurlijk ook altijd goed gesprongen. Dus ja. Wat is de kracht van Petra? Ik denk haar perfectionisme. Ja. Ja, Petra rust niet voordat het voor elkaar is. Ik moet wel een doel hebben. Dus wat dat betreft, ik wil van dat paard wat talent heeft, wil ik het er ook uithalen. Ja, want dat is volgens mij ook wel jouw grote kracht. Ja, ja. Je hebt al best snel in de gaten of je met een paard te maken heeft die talent heeft. Vaak worden paarden dressuur of springgericht gefokt. Dus dat ligt dan aan de vader- en de moederlijn. Die moet al goed zijn. Dan komen de paarden hier op stal en dan gaan wij testjes uitvoeren. En op een gegeven moment ziet dat er heel goed uit. Dan ga je daarmee verder. Maar soms ook niet. En ja goed, dan moet je ook keuzes maken wat je daarmee doet. Ritme. Iets meer ritme kan. Iets meer. Rechtop zitten. Zo. Hoe staat jouw vriend Ronnie erin? Heel positief, die steunt mij ook altijd. Heeft ook gewoon zijn eigen dingen en dat moet hij ook lekker blijven doen. Maar ja, wel belangrijk is dat hij niet het vervelend vindt als ik bijvoorbeeld ga rijden. Hij ziet ook die paarden, ik train ook voor andere mensen, maar ook natuurlijk voor onze eigen paarden. Die moeten gewoon getraind worden. Een paard is een dier en wanneer je hetzelfde als dat jij een hele lange hardloopwedstrijd hebt en je doet dags daarna helemaal niets meer. Kijk, hij moet in training blijven om hem ook los te hebben. Ja, die vraag wordt mij vaker gesteld. Van hoe vind je het dat Petra altijd met de paarden bezig is? Terwijl ik dat eigenlijk helemaal niet zo zie. Zo is het eigenlijk ook niet. We hebben ook nog gewoon een leven langs de paarden, zeg maar. Maar ik denk als je kijkt op welk niveau Petra het doet, verschillende paarden op verschillende niveaus, van laag tot het hoogste niveau, ja, dan moet je er ook gewoon voor volle 100% voor gaan. Wat vind je ervan dat Petra er zoveel tijd in stopt? Ja, dat is... Dan heeft zij al veel voor moeten laten, maar haar passie is echt 200% de paarden. Dat is altijd haar grote droom. Ja. Nou ja, het kan niet anders. Als je op dit niveau wilt presteren, dan zul je daar ook tijd in moeten stoppen. En paardensport is nou eenmaal niet een sport, tenminste niet op deze manier. Kijk, het kan ook een uurtje in de week zijn voor veel recreatieruiters, maar op de manier zoals wij het graag willen doen en dat je ook wat resultaten wil gaan behalen, dan kun je niet verwachten van een paard dat de hele week op stal staat en dan op zondag een topprestatie levert. Dat gaat gewoon niet, dat is ook niet eerlijk. Ben jij zenuwachtig voor wedstrijden? Nee. Ik denk dat dat iets is wat ook in je zit. Maar waar je ook mee leert omgaan. Maar ik ben eigenlijk nooit zenuwachtig. Het kan zijn voor een kampioenschap dat je 's morgens je maag een beetje borrelt. Maar nee, met het rijden zelf niet. Nee, je maakt daardoor geen hele domme fouten bijvoorbeeld. Nee. Petra is nooit zenuwachtig geweest voor een wedstrijd. Al was het een kampioenschap of een Nederlands kampioenschap. Dat kon je aan haar niet merken. En jouw ouders, want die gaan ook nog vaak mee. Ja, die wel. Ja? Dan zeggen ze wel eens van, ik heb geen zenuwen. Maar je merkt, gewoon een concours natuurlijk niet. Maar op kampioenschappen dan is er toch gewoon een goede spanning. Ja. En dan zijn jullie als ouders denk ik wel heel erg trots. Ja, dan sta je te bibberen aan de kant. Het gaat heel snel ook voorbij. Bij ons zijn de zenuwen dan erger als bij Petra. Hoe gaat dat dan dadelijk als je ouders een keer toch niet meer de kracht hebben om dat elke dag te doen? Ja, nou het is nu al dat Ronnie steeds meer een rol krijgt hier. Dus je kunt het eigenlijk wel zeggen, het is al een klein bedrijfje. Daar ben ik echt super blij mee, maar hij doet het ook graag, want wat dat betreft niets moet van mij. En je merkt toch wel dat we dat steeds meer samen gaan oppakken. Ja. Ja, het mag zeker gezegd worden dat wij Wim en Annie allebei heel erg dankbaar zijn. En zonder hun was dit ook nooit gerealiseerd en hadden we het nooit uit kunnen bouwen tot wat het nu is. Maar natuurlijk komt er een periode waarin hun waarschijnlijk een klein stapje terug moeten gaan doen. En de toekomst zal het leren wat het voor ons gaat brengen. En denk je dat Petra het gaat overnemen van de vader en moeder? Hier allemaal?
Dat is een moeilijke vraag. Maar ik denk uiteindelijk dat ze het nooit los kan laten. Nee. Dat zit in je bloed. Dat kan niet zonder. Ja. Het is wel te hopen als het allemaal mogelijk is. Dus ik denk van wel. Ja. En zo hebben we dat gebouwd, dat het over te nemen is dadelijk. Is er nog iets waar jij echt naartoe werkt? Iets wat je nog in de toekomst wil bereiken? Ja, wat ik al zei, de uitdaging is omdat je meerdere paarden hebt om met elk paard het hoogste niveau te bereiken wat hij kan. En echt een doel, ja, je hebt iedere keer een doel, elke wedstrijd is een doel, zo moet je het ook zien. Ja, leuk is weer om op dat hoogste niveau mee te draaien. Ja, dat is wel eigenlijk wat ik graag wil. En dat wil je ook weer doorgeven als paardenfamilie dadelijk aan de volgende generatie? Ja, wie weet. Ja, nu zag je het net ook al bij de kinderen die ik nu sinds november les geef. Die kwamen hier en die hadden nog nooit een hindernis gesprongen. En nu zijn we een paar maanden verder en de eerste paar gaan al op wedstrijd. En dat vind ik gewoon super leuk om te zien. Ja.